Het was Molendag en dat moest gevierd worden, ook hier in Stevensweert. De mensen zijn bijzonder geïnteresseerd in de oudheid, in eigenlijk de simpelheid van een molen, hoe ze die ruim 300 jaar geleden gebouwd hebben. En vakantieparken maken zich klaar voor de zomer. Proberen om midweekse boekingen te krijgen, niet alleen weekendboekingen, want weekends zitten over het algemeen wel redelijk vol. Dit is Rondje Limburg. Goed dat je weer kijkt naar een nieuw Rondje Limburg. Ja, en ze zijn er wel op meer plekken te vinden, molens. Maar deze in Stevensweert stond ook in het zonnetje tijdens de Molendag. De Ompelse molen die is vanaf de grond tot het bovenste wiek 37 meter hoog. En dat is hoog. Dat is vrij hoog, dus voor Limburg is het de hoogste molen. En waarom is de Nationale Molendag belangrijk voor het behoud van dit erfgoed? Nou, de Nationale Molendag, zoals het al zegt, is voor heel Nederland. En vanuit de Hollandse molen wordt dat min of meer aangestuurd. Dus het is heel belangrijk dat wij ons erfgoed in ere houden en ook mensen uitnodigen om de molen te beklimmen. Ja, wat hoop je dat de mensen, de bezoekers, opsteken van het bezoek? Nou, allereerst is het zo dat we natuurlijk bijzonder blij zijn als mensen naar boven komen. En gelukkig is dat ook met de horeca erbij, trekt dat veel volk. Maar de mensen zijn bijzonder geïnteresseerd in de oudheid, in eigenlijk de simpelheid van een molen, hoe ze die ruim 300 jaar geleden gebouwd hebben. Dus dat is zo efficiënt gebouwd en betrouwbaar. En zeer betrouwbaar, moet ik zeggen. Dus wat dat betreft, mensen zijn echt onder de indruk hoe zo'n molen werkt, hoe ze bouwt. Ze zien het vaak van buiten, maar als ze dan eenmaal binnen zijn, ze gaan de trappen op. En we hebben nogal wat trappen naar de zolder, verschillende zolders. Dus dat is mensen hoeven ook een week niet naar fitness te gaan. Het belangrijkste verhaal is eigenlijk dat de graaf Vincent van Hompus de molen in opdracht gaf voor de molen te bouwen in 1721. 1722 was de molen klaar. Maar goed, toen werd het ook gelijk bandmolen. En dat wil zeggen dat alle boeren die op zijn landerijen werkten en woonden verplicht werden om hier hun meel of hun graan te laten malen. Dus voor de rest is dat natuurlijk belangrijk. Wij zijn bijzonder blij dat hij indertijd die molen heeft laten bouwen. Dus, maar het is ook voor de omgeving, ook de molenplas die hier vlakbij ligt, is een geweldige publiekstrek. Ja, en zo komt cultureel erfgoed toch nog eens even onder de aandacht op zo'n dag. In Velde werken Kiki en Sammy aan hun fysieke en mentale gezondheid. Sammy en Kiki uit Velde doen mee aan het gezondheidsproject Lang Leven de Limburger. Bedoeld om in 4 blokken van 8 weken zowel mentaal als fysiek fitter te worden. We hadden allebei zoiets van, we zijn al langer bezig met de gezondheid. Maar het lukt nog niet gans, zeg maar, dat ze niet wie weet het willen. En toen hadden we zoiets van, we kunnen altijd eens opgeven en we kijken wel. De zullen toch niet uitgezocht worden. Maar dat werden ze wel. Voor de verpleegkundige en fysiotherapeut was het daarom tijd om onder begeleiding van Universiteit Hasselt en organisator De Limburger het roer om te gooien. Nou, in ieder geval het stuk afvallen, een gezond gewicht bereiken, minder gezondheidsrisico's eigenlijk hebben, ook voor de toekomst. Maar ook als doel natuurlijk, we willen allebei een gezin stichten. Dus uiteindelijk gezond zwanger worden met minder risico's. Ik denk dat dat de grootste drive is geweest, ook om weer aan dit project proberen deel te nemen en proberen resultaten te bereiken. We hebben nu de eerste 8 weken dan een stukje beweging gehad en het waren eigenlijk hele kleine tips die ze eigenlijk dagelijks kunt toepassen. Die zich eigenlijk minder dan 5 minuten kost, maar waardoor ze net toch dat extra stapje beweging had. Sneller een mandje pakken in plaats van een winkelwagen. Dan moesten ze toch weer aan het dragen, de loopt wat meer rond. Noordoverneet, een klein stukje gaan wandelen. Dat is eigenlijk wat we standaard nog hebben ingebouwd. Dat ze het hoeft geen kilometers te zien, maar ook eens maar een rondje met hoes of een rondje door de week. En juist omdat ze zich 8 weken lang focussen op één onderwerp, is het niet gelijk dat ze alles moesten gooien. En eigenlijk waren we gemiddeld over de ganse groep, ook de 3 bloedwaardes, waren eigenlijk allemaal in een soort risico, dus net eigenlijk te hoog. En die waren allemaal nou echt flink gezakt, dus eigenlijk zit iedereen van de groep nou weer in de gezonde range. En dat zoog ze dus eigenlijk al met 8 weken bewegen wat ze dan ook kunnen bereiken. En dan heeft ze nog niet eens gekeken naar een stukje slaap, ontspanning of voeding of dat soort dingetjes. Dan heb ze hier dus, ik ben begonnen met zwemmen een uur lang. Die is dus ook meteen dat mijn activiteitsniveau eigenlijk omhoog schudt. En dat hier die activiteit weer wat leergeeft omdat we richting de nacht gaan. Voor Kiki en Sammy was het in het verleden lastig om patronen op een effectieve manier te doorbreken. Toch merken ze nu al verschil.
Kijk, eerder, ik weet, voor dit traject zeg maar, kosten we elkaar heel goed motiveren, maar kosten we elkaar ook allebei heel erg naar onderholen, zeg maar. Zo van, oh, ik heb geen zin, ja, ik ook niet. En dan bleven we bijvoorbeeld op de bank zitten. En zit iemand anders, kom we gewoon even samen een stukje lopen, wordt de drempel een stuk lager. Straks zie je een melkboer die na 50 jaar zijn laatste ritjes maakt. Maar eerst naar iemand anders uit Helden, want die schreef namelijk een boek over de heftige ziekenhuisperiode van zijn zoontje. De afgelopen weken ben ik echt verrast en verbaasd over de vele mooie reacties die ik heb gekregen. De appjes, de mailtjes van mensen die ik ken, maar ook van onbekenden die het e-mailadres in het boek hebben gevonden en daar een mail naartoe hebben gestuurd met hun eigen verhaal. En dat heeft wel wat losgemaakt blijkbaar en ja, dat vind ik wel heel mooi. Wat begint als een gelukkige tijd voor een jong gezin uit Helden, verandert enkele maanden later in een nachtmerrie. De zoon van Ruud Peters uit Helden wordt in november 2024 kerngezond geboren, maar raakt op 4 maanden leeftijd ernstig ziek door een bacteriële infectie. De veroorzaker blijkt de gevreesde pneumokok die bij hem een hersenvliesontsteking veroorzaakt. Kerngezond geboren, niks aan de hand en eigenlijk van de een op de andere dag heel hard achteruit gegaan. Toen zijn wij naar de huisartsenpost gegaan in Venlo en dat was eigenlijk ook meteen de laatste dag dat we thuis waren, want we zijn vanaf toen eigenlijk 4 weken lang in het ziekenhuis geweest. Eerst enkele dagen in Venlo en toen overgebracht naar Maastricht voor de specialistische kindergeneeskunde en de MRI's die ze daar hebben. Een heftige tijd volgde met veel onzekerheid. Ja, zeker die dagen dat het echt spannend is, dan weet je eigenlijk gewoon niet waar je het moet zoeken. Je wilt heel graag helpen, maar je kunt niks, je bent heel machteloos. En uiteindelijk is het fijn om te zien dat hij het allemaal beetje bij beetje opkrabbelt met hulp van de medicatie en de behandelingen. En vanaf dan is het nog steeds niet een rechte lijn omhoog, dan is het steeds een beetje vooruit, een beetje terug. Maar dan is hij in ieder geval wel al stabiel. En vanaf toen hebben we ook weer de hoop gekregen van dat het goed kan komen. En hebben we daar uiteindelijk na 25 dagen ziekenhuis Nout weer mee naar huis kunnen nemen. Ruud legde het vast. Van de hoop en angst tot de weg naar boven met lichtpuntjes. Het was voor mij één heel duidelijk moment. We lagen op de intensive care, dus het was wel echt op een van de meest spannende dagen. Hij had de nacht daarvoor een epileptische aanval gehad en het zag er allemaal niet goed uit. Maar eigenlijk de volgende dag, uit het niets, toverde hij een klein glimlachje tevoorschijn en leek er iets van herkenning te zijn en oogcontact. En dat moment beschrijf ik ook in het boek. Dat is voor mij wel echt een moment geweest waar ik me echt aan vast heb gegrepen en waar ik hoop uit heb geput. En zo waren er meerdere van dat soort momentjes. En uiteindelijk hebben we zo de weg naar boven weer kunnen insteken. Ja. Nou, tijdens de opname heb ik sowieso gedacht, ik moet wel wat dingen noteren, want ik ga dit vergeten. Want je hebt natuurlijk spanning en stress en slaapgebrek. Dus het was in het begin vooral heel praktisch van, wat wordt er allemaal benoemd, waar moet ik aan denken? Eigenlijk gewoon de praktische kant van het verhaal. En later dacht ik, ik vind het eigenlijk ook wel fijn om het een beetje van me af te schrijven, om het ergens even een plekje te geven. Ik weet niet of ik er ooit wat mee ga doen en in welke vorm, maar dan staat het in ieder geval ergens en dan kan ik er altijd nog iets mee. En uiteindelijk is dat een beetje uit de hand gelopen en heeft het zich vertaald in een volledig boek eigenlijk, een volledig dagboek. Ja. Het boek heet Kleine Man. Daarin neemt hij de lezers mee in de emoties en de onzekerheden waarmee het gezin te maken krijgt. De volledige opbrengst gaat naar het Ronald McDonald Huis Maastricht, waar het gezin verbleef. En gelukkig gaat het nu goed met de kleine man. We reizen door naar het zuiden van de provincie, want ondanks dat het zonnetje deze week een beetje ontbrak, wordt er toch al veel voorbereid voor het zomerseizoen. We beginnen daar eigenlijk altijd mee al zo eind november van afgelopen jaar. En met name de voorbereiding voor het zwembad. Natuurlijk in de zomer is dat hartstikke leuk voor de kinderen. En we hebben ook een eigen animatieprogramma. Daar zijn we een paar maanden altijd mee bezig. Om dat voor te bereiden, dat doen we allemaal zelf. Dus daar gaat heel wat tijd in zitten. En daarnaast natuurlijk het groen onderhoud. Dus in het voorjaar groeit het hartstikke snel. Zeker met een beetje regen en zon zoals nu. Er wordt op dit moment specifiek ingezet, wordt veel met arrangementen gewerkt. We proberen om midweekse boekingen te krijgen. Niet alleen weekendboekingen, want weekends zitten over het algemeen wel redelijk vol. Met name die midweekse boekingen, daar wordt van alles voor gedaan. Het ene hotel doet dat in prijs, de andere hotel doet dat in toegevoegde waarde. Door bijvoorbeeld gratis fietsen of gratis een diner of wat dan ook. Om te kijken of we die consument geprikkeld krijgen om toch naar Maastricht te komen.
Sinds 1 januari van dit jaar is de BTW op overnachtingen in hotels en bijvoorbeeld chalets op vakantieparken toegenomen van 9 naar 21%. De hoteliers merken de gevolgen daarvan. Juli en augustus zien er nog redelijk gematigd uit. En dat komt met name omdat de consument steeds later beslist. Ja, de consument die kijkt heel goed naar zijn portemonnee. Wil natuurlijk niet te veel geld uitgeven en kijkt gewoon naar alternatieven. En als er ergens goedkopere alternatieven zijn die hij of zij ook gewoon heel erg goed vindt, dan gebruikt hij die. We hebben dat nu bijvoorbeeld rondom de Amstel Gold Race gezien, dat er toch veel mensen boeken voor of de grens over in België, richting Lanaken of richting Cannes, of richting het Akense en daar boekt. Landelijk is vanwege de btw-verhoging een trend te zien. Zo is er minder binnenlands toerisme, terwijl het internationale toerisme naar Nederland toeneemt. Ja, dat zien we heel erg terug. Hè. Dus late boekingen. Mensen kijken vooruit om te boeken naar zonnige oorden. Mensen willen toch zeker zijn van het goede weer in juli en augustus. En we zien nu op dit moment nog geen echte trek naar Maastricht of nog geen verhoging van de vraag. Des te anders is dat voor de camping in Gulpen. De BTW op camper- en kampeerplaatsen is namelijk niet verhoogd. We hebben voornamelijk Nederlandse gasten, ik denk wel 95% ongeveer. Een paar Belgen, een paar Duitsers, soms wat Franse mensen. En nog eventjes over die BTW-verhoging. Dus je zei die is al niet verhoogd voor campingplaatsen. Merken jullie daar dan geen enkel effect van? Nou, niet direct. Ik bedoel, we merken wel dat kamperen heel populair is nog steeds. En dat ook steeds nog jonge gezinnen het ontdekken. Dus dat die ook nog blijven kamperen, dat vinden we hartstikke mooi. De btw-verhoging voor de vakantiewoningen en de chalets en zo, daar hebben wij dus niet direct last van. Of daar merken we niet zo heel veel van. Maar we hopen wel dat het natuurlijk voor het kamperen het laag tarief blijft. Want anders gaan we dat zeker wel merken, denk ik. Ja, hopelijk blijft het zonnetje de komende tijd weer wat meer schijnen. En krijgen we met z'n allen weer dat fijne vakantiegevoel. Wie ook met vakantie kan, of eigenlijk met pensioen, is Ton Kempen uit Helden. Na ruim 50 jaar maakt hij binnenkort zijn laatste ritjes in een melkbus. Dat is toch de laatste, ja? Ja. Het is een van zijn laatste ritjes. Ton Kempen uit Helden stopt na 50 jaar als melkboer in Pelermaas. Nog 12 of 13 dagen en dan is het gebeurd. Helaas. Zo. Ai, ai. Ik wou eerst met 18 al zelfstandig werken, maar dat meurde niet. Toen was het 23 jaar. Toen kon ik dat overnemen van mijn laatste baas, want ik heb maar 1 keer gesolliciteerd. En toen ben ik zelfstandig geworden en ik heb er eigenlijk nooit geen dagspiet van gehad. Nee, het is wel niet altijd even makkelijk geweest. Ik ben ook een keer heel hard ziek geweest en ook moeilijkheden gehad met bepaalde dingen. Maar dat heeft me ook sterker gemaakt, zeg ik altijd. Ja. En daar heb ik er spijt van. Nee, ik zou morgen de dag zeggen, jongens, begin eraan en ga je eigen weg. Inmiddels zijn we ruim 50 jaar verder. 5 dagen in de week van 60 tot 70 uur. Ton helpt, begeleidt en maakt een praatje. Maar we helpen nog wel, hè? Ja. Mensen willen aan de deur geen gezeur. Gezeur hebben ze binnen de deur al af en toe. Dus dat willen ze zeker niet van de melkboer hebben. Wanneer is het zo oud? 30 mei. Dat is mijn laatste zaterdag. Helaas geen opvolger, helaas. Ja, niks aan te doen. Ja. Hij is de laatste melkboer van Pelermaas. In heel Noord-Limburg blijft er met zijn vertrek nog maar 1 over. Het imago van melkboer is gewoon, het zien maar wat mensen, maar het zijn ook echt ondernemers. Ja, het is gewoon heel erg jammer. Van de 4000 melkboeren die we toen zijn gestart, in de jaren 80 of 70 zou ik zeggen, zijn er nog 40 over. Collectors item, hè? Uitstervend ras. Mag niet opgeschoten worden. De klanten bij wie Ton altijd aan de deur kwam, vinden het jammer dat hij stopt. Ja, dat vond ik altijd heel makkelijk. Nee, wat dat gaat heel erg goed. Met service. En die gewoon nog missen, joh. Echt waar. Ja, het is jammer. Maar ja, Ton, eens hoort het op, hè, jong. Eens hoort het op. Als ze 67 bent, hoort het er een keer op, hè. Ik moet of een nieuwe wagen kopen, nieuwe systemen weer voor te betalen en voor te tellen en dergelijke. En dan moet ik wel 5, 6 jaar vooruit en dan denk ik van, het is goed.
Ja, dus, ja, en als ik nou komt dit fijn op mijn pad en dan ga ik nou een beetje samen met mijn vrouw fietsen, we gaan golven, doe ik heel graag. Dus ja, dus dan ik kom dadelijk, mijn vrouw zei dan van, ja, de kalender wil ik ook nog wel eens af en toe bijstaan. Ik ga niet achter de geranium zitten, dat is het netste. Bij de dorpenoverleg ga ik penningmeester weer en bij de zonnebloem op het regio gebeuren ook penningmeester. En gewoon contact met mensen vind ik leuk. En ik heb nou weer moeten solliciteren, na 43 jaar, ja, bij de Helse Bos als gastheer. Mensen wegwijswerk maken bij de slagboom en zeggen van ja, welkom in Pelemaas. Toch een icoon dat verdwijnt uit het straatbeeld daar. Hij komt op meerdere plekken in Limburg, maar staat nu in Horst, de expositie Limburg Openhartig in Beeld. De expositie wil aandacht vragen voor mentale gezondheid en dit bespreekbaar maken. Ja, je kijkt naar de Limburg Openhartig in Beeld en dat is een expositie over mentale gezondheid. Het doel van Limburg Openhartig is mentale gezondheid bespreekbaar maken. Dus wij willen dat stigma doorbreken door openheid aan te moedigen. En dat doen we zelf door ervaringsverhalen te delen. Want ik geloof erin dat door openheid er wederzijds begrip kan ontstaan. En we bouwen aan een samenleving waarin iedereen mee mag doen. De originele werken zijn 10 werken van de Mental Health Art Tour. Het zijn 10 bekende Nederlanders die hun verhaal over mentale gezondheid delen. En in iedere gemeente waar wij landen voegen wij lokale ervaringsverhalen toe aan de expositie. Dus die expositie die groeit. En we zijn openen nu op in onze 7e gemeente. En we reizen hierna nog door naar Roermond, Nederweert, Pelemaas. En hopelijk de andere gemeentes van de 14 gemeenten die meedoen aan Limburg Openhartig. Mensen vinden herkenning in verhalen, denken oké, als jij dit durft delen, dan zal ik dat ook wel durven. Dus het zijn kleine openingen tot gesprek, openingen voor mensen om te zeggen van ik ga nu ook delen. Maar ook dat mensen zeggen oké, zit het zo, dan probeer ik ook meer begrip te hebben voor mentaal lijden. Kan ik mijn oordeel wat beter aan de kant zetten. Een van de lokale portretten werd gemaakt van Belinda van Zuttem. Ik hoop dus dat er ook mensen zullen zijn die als ze onze verhalen lezen of horen, het min of meer een beetje door kunnen geven aan elkaar. En misschien dat er ook nog mensen zijn met mentale problemen die uiteindelijk ook naar buiten durven te komen, zeg maar. Ja, en ondanks dat de expositie nog een rondje Limburg gaat maken, zit dat van ons er alweer op. Volgende week zijn wij er gewoon weer met nieuwe lokale verhalen. Tot dan!